We zijn afgelopen week overvallen door de sneeuw. Grote bergen en dat heeft een paar dagen geduurd. Maar het was wel fantastisch eigenlijk. Ik heb daar een gedicht over gemaakt. Wit geweld, geweldig wit. Ze kwamen in de voorbije nacht, stiekem, zonder een zucht of geluid. Als koude papieren minisnippers die zich muisstel verzamelden op heggen en balustrades, op takken en twijgen, omdat er geen bladeren meer waren. Ze kleefden tegen schone ramen, ruïneerden en passant de sloten van deuren en legden zich te rusten in zelfgemaakte duinen om te wachten op het volgende leger. Wij, thuis, zagen de grote pakken, gingen er niet bij neerzitten en lieten ons niet kisten, grepen naar schep, bezem en schuiver om onze heilige koe te ontzetten, onze kindjes naar school te sleeën en op weg terug bij de super het avondmaal te scoren. En zo wordt wit geweld geweldig wit.